Bij de doekteams van de Westerheen en Damwoord is de teleurstelling groot dat ze verdwijnen moeten. Op het dat wordt het er net veiliger op als het doekteam Ljouwert bij incidenten in West-Friesland uitrukken moet. Dat wie dit hier nog met de strenge winter, toen ben wij uitrukken naar Westermoenen Muntjesziel. Dat wie een auto te wetter met mijn vrouw en een bandje. Wij konden daar op tijd dus dingen doen die we doen moesten. Heb ik een goed gevoel aan houden. Als je dat nou wijzetten naar een nieuwe situatie, dan denk ik dat doekteams uit Ljouwert of Snits dat net binnen 30 minuten doen kunnen. Ook voor de doekploegen van het Jereveen, Jobbeke en Haas is er geen toekomst meer. De doekers van Ljouwert en Snits moeten nou de hele provincie dekken bij auto-ongelukken en toeristen die door boord vallen. Op de meeste plekken zullen ze gewoon net zo snel zijn als nu, want die blijven op dezelfde plek zitten. Op sommige plekken kan die iets later zijn, maar dan zullen dus de oppervlakteredders eerder zijn. Dus daarmee is het een balans van risico's die verantwoord is en beter dan in de rest van Nederland. Als compensatie komen de nieuwe saneerde oppervlakteteams die het meesten in Nederland opvisken moeten. Dat is voor Haas, dat het wetter van de havens Tiergedjip is, geen optie. Als je kijkt naar de risico's die je hier hebt met grote zeeschepen, veerboten etc. begrijpen wij niet dat hier een duikteam wordt opgeheven. We hebben dit jaar al 5 duiken gehad. Ja, helaas lopen die niet goed af, maar dat weet je niet als je aan een operatie begint. De burgemeester denkt dat Jilte achterliggende gedachte is. Bij het scrossen van doekteams wordt ton bezuinigen. Er wordt heel erg gekeken naar het geld en de aantallen keren dat er uitgerukt wordt. En dat snap ik niet helemaal. Want het zou betekenen als er in de regio Schin op Geul 3 jaar geen brand geweest is, dat je dan zou zeggen, nou sluit die kazerne maar. En ik snap de hele analyse en de argumentatie niet als je zegt, we hebben hier een plek waar je echt de grootste risico's hebt. Dat je dan zegt, die heffen we op.